je zo een afspraak. Kom maar binnen. Maar wat zit zich hier in het duister? Oh, mijn lieve god! Suzanne, wat is hier gebeurd? Doe eens rustig! Kom hier! Ik heb hem vermoord. Hij is dood, hartstikke dood. Doe eens rustig! Kom hier, Ayman! Ayman! Wat is? En dus? Wat is er gebeurd? Heb zij een twee gemaakt? Nee, niet 1 en 2. Nee! Les. Ja, maar vertel, wat is er dan gebeurd? Nou, is op met dat gestras? Ja, We zitten nu in krantje. ja. Ja, ze gaan naar bed gedacht. En moeder ligt me verkleinen als ik zo opmerkte. En toen ik de kamer binnenkwam, toen zag ik... Nou, dit ziet ik wel zitten. Toen ben ik teruggekomen. En toen greep er als in hart en kipperde op met de kop tegen het nachtskastje. En toen was het stil. Doodstil. Is er dood? Ik denk het wel. Ik heb een hartslag. Ja. Ik voel geen pols. Nee, dat is al niet. De heeft hem niet vermoord. Het was een ongeluk. Ja, ik ben 112. Ik verwacht dich als ze dat eens. Wie gewoon voor de hoek leggen. Wat kon dat man doen? Waarom ligt hij hier in ons bed? Dat komt al goed. Mijn papa heeft mich kapot als op dit hoort. En ik raak mijn baan kwijt. En dan weet ze dat Nick nog gaat met mich te maken moet hebben. En als ik door het sliek gehaald werd, dan sleep ik tegen met. Dit is niet alleen mijn pakje, Jan. Weet ze nog? Ons geheim, ons plan, ons bierverdienst. Oh, shit. En hoe dan? Ik ben even mijn afspraak af. Steek dat dadelijk hier voor de deur. Hoi, Johnny. Dag. De afspraak, dat gaat niet lukken. Nee, er is me gaat ertussen gekomen, Johnny. Wat is Johnny? Nee, niet ertussen. Ik was niet in de Johnny. Ja, luister Johnny, ik belde nog voor een uw afspraak. Ja, u hoort van mij, Johnny. Dag, Johnny. Dag. Sorry? Wie is Johnny? Sorry. Ja, Suzanne, wij kunnen hier niet zo blijven liggen, ja? Kom, hou eens even met. Hup. Zo, dan slepen we hem de gang op. En dan gooien we hem zo, hups, van de trap af. Dan weten ze toch dat er hier op bezoek is geweest. Ja, dan zeggen we toch dat het een Jehovah-getuige wordt. Dan gaan ze toch ook al die andere huurders vragen. Ja, dan zeggen we dat het een verzekeringsman. Dat is die poelis. Liggend verkup. Kom eens, doe kiezen altijd van die spannende series, CSI, detectives, gaat met leaken en zo. Wie doen ze dat dan? Ja, we kunnen hem in stukken zeggen. En dan in de vriezer doen. En dan een stukje bibietje wegsmieten. Een stukje bibietje. En als diepvriesvekje, boven in dat kleine koelkastje. Ik dacht het niet. Nee. Hey, maar in films Ja? lossen ze zo leek op in een of ander spul. Wacht. Ik zal eens even googlen. Nee, hoor. Dat moet ze niet googlen. De politie kan zien wat je allemaal op zoekt. En wat ze dan allemaal van tegenkomen is een telefoon. Mijn lieve god, Suzanne. Maar shit, zie je telefoon dan? Wat heeft er daarin staan? Waarschijnlijk mijn naam, Mandy. Mandy? Ik ken geen Mandy. Dat is toch mijn naam, Eloes? Ja, maar wie weet toch niet eens wat ze Mandy is? Behalve al mijn klantje. Al die 3. Hoe had dat ding zitten? Dan moest ze niet zomaar aangaan. Ik heb toch het vuur, wacht even. Ja. Ja. Nee. Wat niet. Dat is getragisch. Die ken ik gedronken. Dat is toen allemaal weer lekker. Wat niet. Heb ik dat toch? Wacht even. Het is ook leuk.
kijk eens wat een nette meisje hier. Ah, Maar dat is steeds zo geen opgebroken, hè? misschien. Kijk, dat misschien wel. Hij, Ja, ja, waar je aan het zitten? Oh, en. Kijk, dit is gewoon een schone arm. toch hem daar af. Zeg, dat is toch helemaal nodig. Oh, kijk wat er hier gaat. Het is volgens mij, is dat in een roulax? Ja, dat steekt erop. Zo, En dat het einde van de wind, hè? kijk toch niet meer naar de tiet aan. Schenk ik daar ook maar weg. Ja, dat past niet mee. Oh, wat gaat er hier nog meer zitten? Oh. En een dikke bus. Hij daar die al betaald. Nee, daar waren we nog niet naartoe gekomen. Je moet ze altijd even voor af doen. Ja. Alsjeblieft. Ik heb er vanmiddag ook moeten aanvallen. Nog het voor je. Ja, Ook voor mij. het zou hem eigenlijk verdienen. Voor mij kosten. Ook voor mij. Administratieve kosten. Nou, dat wordt het alweer. Wat heeft er nog meer? Hé, Hey. veel met hals. Oh, Spullen. dat is zo zijn telefoon. Kijk eens Pas. aan. Vergaandeld. Oh, hij maar misschien uit de vingervergadering. Vind je nog wat? Ja, dat is met die vingerafdruk, die de telefoon kunt blokkeren. Soms, hè, en je gaat, en dan denk ik, wow, ik ben slim. En proberen. Ja? Voor links of rechts dragend? Hang ik natuurlijk. Ja, geen idee. Welke vinger gaan we doen? Door de meeste gebruiken te doen. Nee. Niks. Orange. Hup, erop. En Ook ook niks. niet. Hij, maar misschien gaat er gezichtsherkenning of irisherkenning. Meent ze dat? Probeer het, zou ik hem met ogen zo. Houdt hem dat ook zo op? Ja, als je kent zien, ik heb er geen iris zien, hè. Zeggen ze doen ook leuk. Oh, leuk, hè. Ze doen het oog. Oh. Ja, toen kent ze nog niet op, hè. Dus we gaan doen. Nee, Ja? niks. Ja? Zijn gezicht. Trek hem die mondjes gaan omhoog. Tot een lach? Ja. Nee? Nee, Nee? ook niet. Misschien moet ze hem een beetje rechtop zetten. Je weet, wie mij werkt het dan 's morgens niet als ik zo in bed mijn iPhone wil openen. Nee, herkent er niet zonder al de make-up. Of als ze ligt dat ze al die dubbele kinderen er nog bij heeft. Dat vind ik niet zo gek. Wat zit voor een leuk zit helemaal niet rechtop. Dan zit er tenminste nog gat rechtop vandaag. Nou, oppa. Oh. Yes! Oh! Wat voor de rest? En nu? Dan zeg even dat er langs omdat er ons appartement wil huren, omdat veel gaan verhoezen. En dat er jullie het bed wil proberen. Dan moet vanmorgen neerzetten. En dan zet van dan op de stoel. Oh, dat is wel een goed idee. Hey, dan pak ik de kruk. Ja, dat is een goeie. En dan zetten we hem door. Oh, een rotzooi. Ja, dat heb je in mijn tas zitten. Kom, schiet eens op met de kruk. Zo. Hoppa. Oh, dat begint wel een beetje stief te werden. Kom. Oh, stop. Ja, wat is? Toen trekt ze gans blootspoor in de kamer. Dat kreeg we nooit meer zuiver. Ja, dan trek ik mijn tuur over de kop. Een tuut. Ja? Wie de god, ik heb er stikken. Schatteke, hij is al de pieboes. Oh ja, ik ga kijken. Ja, pak een tuut. En, functie gaat. Oh, van die daal en een vries. Die is Fries. Een tuut van de Willemskonenstoffen. Oh, en een van de Jumbo. Dan lachen de mensen
dokter te spelen zeker? Daar wil ik dingen. Oh, dan had ze Ja. Ja. Want dan met zijn kop eens opgestoten zijn, hè? Ja, pak het nog gastjes erbij. Kijk of dat doet goed. Ik heb er ongeveer maar toch gaan. Kumpel mij wel bekend voor. Ja, dat heb ik ook gedacht. Dan trekken ze zo'n apart gezicht met zwalen zo. En dan denk ik, hoe ken ik dat ook van? Dan zal het dat wel zien. Ja, dat ziet niet goed aan. Terug met dat ding. Zeg, is er niet een heel goed idee? Ja, weet ze, we kunnen een water weer terug liggen op. En dan zeggen we dat het zich niet goed voelt. En dat we aanhouden om onze kerk in het bed te leggen. En dat toen al gebeurd is. In het bed te liggen. Dat heeft zich niet kunnen bedenken. Voordat we helemaal uit het bed door naartoe geslepen hebben. Ja. Weet ze, als je geen studie gaat voor omkleden, dan zullen ik wel, Oh ja, dat zou niet wat drukken. maar een goed plan, joh. Oh, Johnny. We gaan voor weer. 1, 2. Oh, oké. Nou, Johnny, weer een ritje. Ik heb het wel dan niet trekken vandaag, joh. Zo. Oh, dan moet er wel een beetje netjes bij liggen. Voordat hij 112 komt. Zo, Johnny. Dat is een beetje definitief al. Ontspan. Ontspan, Johnny. Geniet ervan. Oh, dat kan hij ook niet zo blijven liggen. Oh, zo. Oh, die kleierie. Wacht met. De schilderijen. Oh, die moeten achter. Oh, die moeten voor verbergen. Oh, ja. Oh, die zelfportret. Ja, dat is wel schoon, hè? Dat is met een gaatje. Ja. Hoe is dat? Ik kijk het. Oh, ik kreeg me moeilijk. Ja. Oh, hey, nu bel. Nu best van Boete Ooi om de grijpstreepmachine. Oh ja. Ja. Hoe moet ik nou bellen? 112. Ja, wat is het nummer? 1. 1. 2. Hallo, met Suzanne. Ik wil een ongeval melden. Iemand die bij ons op bezoek is, voelt zich niet goed. Ik denk dat er een beslag heeft gehad of zo. Het adres? Ja, Mijnkorf 9D. Zie nog beste ik ben bang dat er al dood is. Geen ooien, geen hartslag, niks meer. Of ik kan geen dieren. Mondje met ooien mee. Nee, zo het vies dood voor je niet. Oh, maar schiet nou eens op. Ik ben bang dat er al dood is. Oh, het is de ambulance onderweg. Oh, dat is fijn. Oh, dus? Zie je op de borstkas? Bovenlief nood maken. Stay alive zingen. Nog een stuur. Oh, en de blazen. Maar, mag ik nu eens wat vragen? Moet dit allemaal te lief? Nee, ik heb alleen de Denise bij me. Oh, Denise, doe maar zingen en dan moet ik doen. Ja. Zing
Morgen uur zwaar ik even door. Ja? Trouwens, Johnny is nu hier. Johnny, wees niet alles noteren, ja? Ja, dat oké. weet ik. Ja, dus controleren wat er is. Pijnprikkel, reageert niet. Geen pijnprikkel. Polsslag, ook niet aanwezig. Geen pols. Adem niet in. Geen inademing. Adem niet uit. Geen uitademing. Pupillen, helemaal verwijd. Verwijde uw pillen. Zit allemaal genoteerd, dokter Erik? Nou dus, kent hier meneer soms hier? Nee, ja, dat kwam langs, omdat ze gaan verhuizen en dan wilden ze een appartement huren. En dan voelt ze zich niet goed en dan zwijgt het opstaan. Zit je noteren, dokter Erik? Oké, en wanneer is het gebeurd? Ja, en vannacht toen nog leg ik even op bed. En ja, toen is het gebeurd en toen wilden we nog helpen, maar volgens mij gewoon meteen al dood. En maar hoe laat is het toen gebeurd? Ja, zus, toch even gebeld. Ja, shit, stom even gebeld. Zit je noteren, dokter Erik? Johnny, bel ik even de begrafenis, ja? En geen deur vooruit, dokter Erik. Goedemiddag. U spreekt met begrafenisondernemer Onder de Echt. Ja, goedemiddag. Ik spreek met Johnny van de ambulance. Ik heb u met spoed een maand sturen. Wie bent die? Meneer Onder de Echt is druk bezig en mag niet gestoord worden. Dokter Erik? Ja? Ik mag hem niet sturen. Kom hier, geef me de telefoon, ja. Zeg, waar proesterend zie je, ja. U spreekt met dokter Erik boven de Eert. Ja, verbind me onmiddellijk door. Dit is een noodgeval, joh. Alsjeblieft, joh. Kom, verbind me alsjeblieft door. Nee, daar heb ik niks aan. Nee, het moet nu direct gebeuren. Geen excuses. Begrafenisonderneming Onder de Eert. Oh ja, Vito!